Je krijgt een erfenis van een familielid. Een mooie verrassing, maar wat als je die persoon eigenlijk nauwelijks kende? En stel dat er dan verborgen schulden zijn. Moet je de erfenis aanvaarden of kan je beter weigeren? We vragen raad aan onze expert-notaris Mirien Vrolijks. Mirien, om te beginnen, waar moet je eigenlijk op letten als je zo'n erfenis krijgt? Wel, je bent sowieso niet verplicht om een erfenis te aanvaarden. Je kan deze ook verwerpen. Waar dat je zeker op moet letten is dat je niet al handelingen gaat stellen die kunnen gezien worden als een aanvaarding. Bijvoorbeeld, de overledene had een auto, die wordt verkocht. Dan heb je eigenlijk aanvaard. Dat is eigenlijk een stilzwijgende aanvaarding. Dus dat is wel belangrijk om te weten, als je niet weet, ik wil de erfenis aanvaarden of ik wil ze verwerpen, dat je nog niet te veel handelingen stelt. Dus daar raad ik u wel aan om zo snel mogelijk contact op te nemen met uw notaris om te kijken welke stappen gaan we ondernemen. Oké, stel je twijfelt dan of dat die persoon schulden heeft of niet, hoe kan je jezelf dan informeren? Wel, wij hebben als notaris wel zicht op activa, bijvoorbeeld een onroerend goed, op de bankrekeningen. Daar hebben wij toegang tot bepaalde registers om dat te controleren. Maar als er schulden zouden zijn, daar hebben we niet altijd zicht op. Dus wij kunnen niet bijvoorbeeld in een register gaan kijken, heeft iemand schulden? Dus daar zal de erfgenaam zelf wel moeten gaan zoeken in de woning bijvoorbeeld, of dat daar nog facturen liggen en eigenlijk zelf een beetje dat gaan opvolgen. Oké, en wat zijn dan de opties als je vermoedt dat er schulden zijn? Als er schulden zouden zijn, kan je ofwel zeggen, ik ga de nalatenschap volledig verwerpen. Dat wil zeggen, ik heb er niets mee te maken. Of u zou kunnen zeggen, ik aanvaard onder voorrecht van boedelbeschrijving. Dat is eigenlijk nog een derde optie die bestaat. Dan zal er een boedelbeschrijving moeten opgemaakt worden. En dan ben je eigenlijk maar gehouden tot maximum wat er actief is. Dus dan gaan we niet onder nul, om het zo te zeggen. Want als je zuiver aanvaardt, dus een aanvaarding doet, en er zouden veel schulden zijn, dan gaan die schulden ook op je eigen vermogen kunnen aangerekend worden, noemen we dat. En dan zijt je die eigenlijk aan betalen met je eigen gelden. Dus een voorrecht van boedelbeschrijving zorgt dat het stopt op nul. Is een voorrecht van boedelbeschrijving dan niet altijd een betere of veiligere optie? Het is eigenlijk een heel complexe materie. Het is een heel complexe procedure waar dat je in gaat belanden. Dus we gaan dat niet standaard aan iedereen aanraden. Maar er zijn inderdaad gevallen waar we dat wel gaan doen om dan heel die procedure te doorlopen, zodat die persoon op het einde zeker geen schulden mee gaat nemen. Oké, en tot slot, hoeveel tijd heb je eigenlijk om te beslissen of je een erfenis aanvaardt of verwerpt? Ja, dat zal misschien een lange tijd lijken, maar u heeft 30 jaar om die keuze te maken. Nu, 30 jaar is heel lang. Het kan ook zijn dat een schuldeiser u eerder gaat dwingen om een keuze te maken. Van ga je nu aanvaarden of niet, zodat zij ook weten tot wie ze zich moeten wenden. Dus het is wel vaker dat die keuze sneller wordt gemaakt. Maar dus in principe, als u mij de vraag stelt, heb je daar 30 jaar de tijd voor. Oké, super. Dankjewel voor de duidelijke uitleg, Mirien. En als je meer wil weten over het aanvaarden van een erfenis, dan kan je altijd de column van Mirien lezen in onze HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je de uitleg van onze expert nog eens nalezen? Dan kan dat in de HBVL-app. Heb je een vraag voor een van onze experten? Dan kan je die achterlaten in de reacties hieronder.